Van het einde van de geschiedenis naar een nieuwe periode van oorlog en instabiliteit. Hoe zijn we in deze situatie beland? Hoe komen we er weer uit? En heeft Rob de Wijk wel altijd gelijk? Tuurlijk wel. De verzamelde wijsheid van Boekestein en de Wijk in boekvorm. Boekestein en de Wijk voorspellen de toekomst. Nu in de boekwinkel. BNR Nieuwsradio. Ochtendnieuws. Bas van Werven. Goedemorgen, het is 26 september 2022. We zijn weer terug. En dat geldt voor ons beide. Iwan, we zijn morgen compleet. Goedemorgen, we Bas. We zijn compleet. Vorige week was jij er al eventjes. Ik ben even weg. Ja. En we gaan weer gezellig radio maken. Dus dat is prettig. Als we ook nog een ding hebben wat het doet. Nieuwe werkweek. We gaan 20 minuten met je door. Nieuws van dit moment. Inzicht in de dag. Die komt op BNR Nederland en de rest van de wereld. Alles voor de vliegende start van je werkdag. We gaan het zo meteen hebben over bedrijfsrecherchebureaus. Want die krijgen dit jaar veel meer aanvragen voor onderzoeken naar ongewenst gedrag op de werkvloer. Dus niet alleen maar meer naar diefstal van klemmetjes en wc-rollen. Maar dit soort dingen, ongewenst gedrag. Denk aan The Voice. Zoveel zelfs dat er verzoeken moeten worden afgeslagen. Daarover straks. Maar we beginnen uiteraard met de verkiezingen gisteren in Italië. Parlementsverkiezingen daar. En Giorgia Meloni van Fratelli d'Italia, Broeders van Italië, een rechtse partij, is volgens de exit polls de grote winnaar geworden van die verkiezingen daar. En nu wil ze een rechtse regering vormen voor alle Italianen met als doel het volk te verenigen, zei ze. La situazione nella quale l'Italia versa, la situazione nella quale versa l'Unione Europea, la situazione nella quale complessivamente, con la quale complessivamente dobbiamo confrontarci, sia una situazione particolarmente complessa che richiede, diciamo così, il contributo di tutti. Che richiede un clima sereno, che richiede quel rispetto reciproco che è alla base del confronto in qualsiasi sistema democratico. Ja, ze zegt, we zijn in Italië en de Europese Unie in een complexe situatie beland. We moeten zorgen dat iedereen zijn schouders eronder zet, een bijdrage levert, spreekt van een politiek klimaat waarvan wederzijds respect de basis moet zijn. En ook sprak ze van een nacht van trots en een nacht van verlossing. Nou, volgens de eerste prognose gaat het rechtse blok bestaan uit de Fratelli d'Italia van Meloni zelf dus, maar ook de Lega van Matteo Salvini en Forza Italia van de inmiddels 85-jarige Silvio Berlusconi. Parlementsverkiezingen winnen deden ze met zo'n 43% van de stemmen, die drie rechtse partijen. Dan even naar links kijken, waar de partijen geen verbond met elkaar sloten. Daar komt de Partito Democratico naar verwachting uit rond de 20% van de stemmen. Ze hebben vannacht hun verlies ook reeds toegegeven. Lieten weten dat ze in het nieuwe parlement zichzelf als belangrijkste oppositiepartij zullen zien. Ze hadden van tevoren al gewaarschuwd dat Meloni en haar partij een groot gevaar vormen voor zwaar bevochten thema's als abortus, dat het klimaatverandering zou negeren indien ze aan de macht zouden komen. Nou, dat lijkt dus te gaan gebeuren. Meloni die voerde de afgelopen tijd campagne met het motto God, land en familie, keerde zich tegen wat zij noemt LHBTI-lobby, woke-ideologie, het geweld van de islam. Ze heeft beloofd tienduizenden migranten tegen te houden die elk jaar aan de Italiaanse kust arriveren. Meloni heeft haar vroegere oproep om Italië uit de EU te laten stappen laten vallen. Vindt wel nog steeds dat Italië zich in Brussel veel meer moet laten gelden. Wel steunt ze dan weer de sancties van de EU tegen Rusland in verband met de oorlog in Oekraïne. 4 jaar geleden was het nog een, je kan bijna zeggen, splinterpartijtje, die partij van mevrouw Meloni, 4% van de stemmen. Nu dus 25% van de stemmen, die partij alleen al. En daarmee krijgt Italië hoogstwaarschijnlijk zijn eerste vrouwelijke premier. En voor het eerst sinds Benito Mussolini een radicaal rechtse premier. Ja, precies. Wat dat betreft ook een ontwikkeling die we zien in Europa na de verkiezingen anderhalf week geleden in Zweden, waar ook een rechtsmachtsblok wist te winnen. Nu dus ook een rechtsmachtsblok in Italië onder leiding van een mevrouw Meloni. En dan gaan we naar Engeland. Het Britse pond is verder gedaald na vorige week al gevoelige klappen te hebben gehad. Staat nu op een niveau ten opzichte van de dollar dat de Britten voor het laatst zagen toen Margaret Thatcher nog premier was. Nou, dit is inmiddels 37 jaar geleden. In de vroege ochtend al vanmorgen in Azië daalde het pond met meer dan 4% tot $1.03 en een beetje, voordat het weer wat opveerde. Nu schommelt het zo rond de $1.05. Maar pariteit komt ook daar dus in beeld, hè? En beleggers zullen dan ook met argusogen kijken hoe de beurzen in Europa en het VK zelf gaan openen, voordat ook de Amerikaanse financiële markten openen. En dat zou een verdere daling van het pond kunnen betekenen. Nou, hoe komt dat nou? De verzwakking van het pond ontstond nadat de kersverse minister van Financiën, Kwasi Kwarteng, afgelopen vrijdag historische belastingverlaging beloofde die hij wil gaan betalen met enorme leningen. Dat is vestzak broekzak, hebben wij geleerd in de schoolbanken.
En de voormalige minister van Financiën, Lord Ken Clark, bekritiseerde dan ook die belastingverlaging van Kwartier gisteren. Hij zegt dat pond kan imploderen. In een interview zei hij op BBC: ik ben bang dat dit het soort maatregelen is dat meestal zonder succes wordt geprobeerd in Latijns-Amerikaanse landen. Nou, naast die aangekondigde belastingverlaging heeft het pond al klappen gekregen door de recente renteverhogingen van de centrale banken wereldwijd. Speelt de in het VK ontstaan ongekende inflatie, grootste van alle G7-landen, mandje, een rol, ingegeven door die enorme energiecrisis, en leidt de steile stijging van de Amerikaanse dollar, die na lange tijd weer wordt gezien als de vluchtheuvel op de valutasnelweg, om het zo maar te zeggen, voor verdere druk op dat Britse pond. En dan, bedrijfsrecherchebureaus zijn sinds de onthulling bij The Voice of Holland, bij Ajax en de politiebond ACP, overspoeld met aanvragen om eens onderzoek te doen naar ongewenst gedrag op de werkvloer, blijkt uit rondgang van BNR in de branche. En die bureaus hebben allemaal extra personeel moeten werven, ook ander personeel, maar ze kunnen niet alle aanvragen behandelen. En zelfs moeten ze hun concurrenten af en toe wat handel geven. We gaan erover praten met Martijn van den Beek, die is directeur van Hofman Bedrijfsrecherche. Meneer van den Beek, goedemorgen. Goedemorgen. Wat voor ontwikkelingen ziet u met name op dit gebied? Nou, we zien sinds 2020 dat er een enorme toename is. Op een gegeven moment begon het ons op te vallen dat er gewoon veel meer verzoeken kwamen over ongewenst gedrag. Dus dat we een code in ons systeem gaan aanmaken om het bij te kunnen houden. En, ja, en dat blijft eigenlijk doorgaan. Ja, en hoeveel ziet u er dan zo'n beetje per week, maand of jaar? Nou ja, als ik het per week beschouw, dan zijn het er toch wel 6 of 7 onderzoeken per week. Waar het in het verleden bijna niet voorkwam. Ja. En dat zijn het vaak ook nog serieuze onderzoeken ook. Ja, en dat is echt door de hele economie heen. Van het kleine tot grote bedrijven. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk komt het echt overal voor. Mm-hmm. Hoe doet u dat? Want jullie hebben bedrijfsrechercheurs. We kennen Hofman altijd als de club die onderzoek doet naar diefstallen en dat soort dingen. Dit is een totaal ander métier. Hebben jullie daarvoor de mensen in huis? Nou ja, kijk, We zagen dus dat dat zich begon te ontwikkelen in 2020. Daar zijn we ook over nagedacht. Van welke manier onderzoek je dit nou? En wij zeggen, we proberen altijd de combinatie te maken tussen een gedragswetenschapper en een onderzoeker. Ja, ja. En we zijn dus inderdaad meer gedragswetenschappers gaan werven. Mm-hmm. En die zijn te vinden? Ja, tot nu toe wel, gelukkig. Ja, dat is nee, want dat er ook overal personeelstekorten zijn. Nu is er ook nog een ander issue, hè? Want je moet bepalen of zo'n zaak wel voldoende vlees op de botten heeft, kan ik me voorstellen. Dat is ook iets wat zeer, zeer schadelijk kan zijn voor iemand die daarmee geconfronteerd wordt. Als later blijkt dat het misschien wel meevalt. Het is iets anders dan wanneer je op camera ziet dat een medewerker de wc-rol in zijn tas mee naar huis neemt. Dit is een heel ander verhaal, denk ik, hè? Nou, goed dat u dat zegt, want bij fraudeonderzoeken moeten we ook natuurlijk een gerechtvaardigd belang hebben om onderzoek te doen. Ja. En bij wc-rollen bellen ze ons echt gelukkig niet, maar De fraudeonderzoek, ja, dan moet je ook kijken van de impact van het onderzoek afwegen tegen, zeg maar, de privacybelangen van degene die onderzocht wordt. Ja. En dat kan ook grote impact hebben. En dan moet er echt wel wat aan de hand zijn. En hier geldt het eigenlijk precies hetzelfde voor. Mm-hmm. Alleen hier kan je ook nog zeggen, vaak als er eenmaal zo'n beschuldiging rondgaat en er wordt geen onderzoek naar gedaan, dan kan die situatie wel eens veel, veel ernstiger zijn voor degene die, beschuldigd wordt van bepaalde handelingen of bepaald gedrag. Ja. Maar je moet ook niet als bedrijfsrecherchebureau worden ingeschouwd door een club die denkt, nou, dit is dé manier om die meneer of mevrouw te wippen. Nou, maar dat is dus exact de reden waarom wij in de praktijk gewoon 30% van de opdrachten weigeren. En dat geldt zowel voor fraudeonderzoeken als voor onderzoeken op ongewenst gedrag. Ja. Wij krijgen best wel vaak het gevoel van, dit klopt niet, want hier is meer aan de hand. Ja, en dan zoeken we maar een ander bureau, dan doen wij niet aan mee. Nee, precies, bij twijfel niet inhalen. Dat is natuurlijk heel mooi, maar daarvoor moet je wel wat onderzoek gaan doen, hè, allereerst. Ja, en kijk, wat we allereerst doen is onderzoeken wat nou de aanleiding is. Wat zijn nou de signalen? Kloppen die ook? En zijn die te verifiëren? En in geval dat volgens ook niet blijkt, dat later blijkt dat dingen niet kloppen, dan stoppen we halverwege het onderzoek. Ja, ja. Maar een 9 van 10 keer als we een goede intake hebben gedaan, dan was er zeker wat aan de hand. De vraag is alleen, vind je het? En kun je het ook gewoon vaststellen? Ja. Ja, en vervolgens bouw je onderzoek op, stap voor stap. Mm-hmm. Ja, precies, dat begrijp ik. Dat betekent dus ook een andere aanpak wellicht van datgene wat u tot nu toe deed? Of is dat eigenlijk een beetje hetzelfde als met fraudeonderzoek? Nou, soms wel, want bij een ongewenst gedragonderzoek ga je natuurlijk altijd eerst met de melder spreken. Want het is altijd iemand en die vertelt je ook meteen wie het gedaan heeft. Dus het is ook niet meer, dat is een fraudeonderzoek, wie heeft het gedaan? Ja. Dat is vrij snel helder. Mm-hmm. Maar de vraag is dan, kan ik dat verhaal van diegene ook controleren aan de hand van andere bronnen? Ja.
alvorens je met diegene over wie het gaat in gesprek gaat. Mm-hmm. Dus je bouwt het zeker wel anders op. Ja. Even naar de nazorg, want op het moment dat je zo'n onderzoek afrondt, dan is, als het goed is, helder en duidelijk wat er precies gebeurd is. Er worden ook consequenties aan verbonden, neem ik aan. En dan? Hoe krijg je, want het is een cultuurding, hè, zien we vaak. Ja, je ziet vaak dat er toch bepaalde dingen langer tijd normaal gevonden werden, tot iemand zegt tot hier niet verder. Ja. En als je dan verder gaat kijken, kom je vaak ook achter dat er meerdere slachtoffers zijn, of meerdere mensen die zeggen een soort gelijke feiten te hebben meegemaakt. Hm. Soms ook van andere personen. Nou, dat is wel een indicatie dat in de cultuur wel een en ander aan de hand is. Ja. Nou, we hebben een afdeling preventief en die doet niet anders dan onderzoeken van wat is hier nou aan de hand geweest? Wat is het gewenste gedrag? Wat is het gedrag wat optreedt? En hoe komt het nou dat er zo'n verschil tussen zit? En als je dat kunt verklaren, als je dat goed snapt, zit het in motivatie, gelegenheid, gedrag, capaciteit. Dat zijn van die factoren. Als je daar onderzoek naar doet en je hebt een heldere analyse gemaakt, waar gaat het mis in het bedrijf? Ja, dan kun je met het bedrijf samen aan de slag om oplossingen daarvoor te zoeken. Duidelijk. 3 aanvragen per week verwerkt Hofman Bedrijfsrecherche. Martijn van den Berg, directeur van dat bedrijf. Dank. Ochtendnieuws. Dan kan Rusland de schade van de gedeeltelijke mobilisatie voelen, want die gaat de Russische staatskas flink wat kosten. Zo zegt een Russische econoom tegen de BBC. En dat is een beetje een bierviltje verhaal, maar een militair kost zo'n $200 per dag. Rusland roept 300.000 reservisten op, maal 200, dan zit je op een dikke €60 miljoen per dag aan extra kosten. Hoe groot de uiteindelijk extra schade wordt, hangt ook af van de lengte van de oorlog, hoe succesvol de Russen zullen zijn, want daarin is nog niet de uitbetaling meegerekend die bijvoorbeeld nabestaanden krijgen als een soldaat sneuvelt. Ja, het is heel cru, maar het is wel zo. En dat terwijl Rusland dit jaar al met een begrotingstekort zat van een kleine €30 miljard omgerekend. De verwachting was al dat dat volgend jaar zou gaan verdubbelen ongeveer. Daar waren de kosten van die mobilisatie uiteraard niet in meegerekend. En ja, dat is toch wel zonde eigenlijk, want ze deden het de afgelopen jaren best wel goed in Rusland. Het Russische ministerie van Defensie wil de militairen onder contract laten vechten tegen een maandloon van zo'n €700. Dat betalen van het loon is de verantwoordelijkheid van de regio waar die militairen vandaan komen, dus niet van de centrale overheid, niet van Moskou. En nu blijft de vraag of die kosten, ja, of ze die eigenlijk wel aankunnen, omdat nu al de overheid moet blijven door bijvoorbeeld donaties. Nou, Poetin heeft een plan klaar liggen om de kosten te dekken. Hij wil aanspraak maken op het welvaartsfonds, een spaarpotje bestaande uit exportinkomsten van olie en gas. Daar zit ook best wel wat in, onder andere van de afgelopen tijd. Want we betalen, nemen niet zo heel veel meer af, maar we betalen daar wel heel erg veel voor. En dus is het potje gespekt met zo'n €200 miljard. Maar dat is wel noodgreep, want zelfs tijdens de pandemie werd daar geen geld uitgeput. En ook zorgt de mobilisatie voor een brain drain. Veel hoogopgeleide Russen proberen het land te ontvluchten. Regio's waar veel mensen met een middeninkomen zitten, die worden naar het front gestuurd, zorgt voor een gat in de arbeidsmarkt. Dus het uitzicht op langere termijn is niet per se positief, ook economisch niet. Nee, precies. En dat is ook iets wat Lavrov, de minister van Buitenlandse Zaken, afgelopen weekend al in de Verenigde Naties riep. Jullie zijn de burger in Rusland aan het treffen. Ja, maar de Russen treffen dan ook weer de burger in Oekraïne op hun beurt. Daarover gesproken, annexatie van Oekraïns grondgebied door Rusland maakt onderhandelingen met Rusland ondenkbaar, zegt Zelensky in een interview met CBS News. De regering in Moskou zou de inlijving van delen van Oekraïne officieel bekend kunnen maken als afsluiting van die schijnreferenda. Dat is op zich best link, want op het moment dat dat zo is, dan wordt Oekraïne, dat deel, de Donbassregio, een deel van Rusland. En alle aanvallen die dan vervolgens door het Oekraïnse leger, met hulp bijvoorbeeld van buitenlandse mogendheden, worden gepleegd, die worden op Russisch grondgebied gepleegd. Dat is het enge. Sinds vrijdag werden er in de door Russen bezette regio's Gerson, Zaporizhia, Donetsk en Luhansk dit soort schijnreferenden gehouden over de aansluiting bij Rusland. Tot morgen kunnen de inwoners daar stemmen. Internationaal wordt die gang van zaken als schending van het volkenrecht bestempeld. Zelensky zei al eerder dat die referenda de kans op vredesoverleg om zeep zou helpen. Ja, de eerste weken van de oorlog werd er nog gesproken tussen Rusland en Oekraïne. Nou, dat leverde niets op. Moskou eist als voorwaarde voor vrede onder meer erkenning van de Krim, dat bij Rusland zou horen. Nou, dat gaat niet gebeuren. Verwachting is dat hetzelfde zal gebeuren met de ingenomen provincies in het zuiden en oosten van Oekraïne. Zelensky die vroeg op de Amerikaanse tv maar weer eens om meer steun van westerse landen door de levering van zware wapensystemen. Eerste succesje daarin is wel te melden. Het Oekraïnse leger heeft de beschikking gekregen over het
een NASAMS systeem. Dat is een geavanceerd luchtafweersysteem van de Amerikanen. Grondlucht-raketafweersysteem. En Zelensky zei daarbij, ja, als de Amerikaan in staat is om hun leidende rol te bewijzen en te zorgen voor dat materieel, dan zullen Duitsland en de andere Europese landen volgen. Zo hoopt hij. Ja, zo meteen gaan we even naar de Haagse Minuut kijken wat er allemaal gebeurt. Vanavond geeft Rutte een interview vanuit het torentje. Maar we gaan eerst nog even hebben over drinkwater. Want de Nederlandse drinkwatervoorziening loopt tegen zijn grenzen aan. Zonder maatregelen dreigt tegen 2030 een tekort aan drinkwater ontstaan, zegt de Vereniging van Waterbedrijven VWIN vandaag in een rapport dat NRC in handen heeft. De drinkwatervoorziening wordt steeds meer uitgedaagd door droogte, verzilting, maar ook doordat onze bevolking groeit en door de economie. Want de vraag naar drinkwater neemt flink toe. En dus moet de inname, de zuivering en de distributie van water worden opgeschaald, zeggen die drinkwaterbedrijven, per direct. Volgens VWIN is de kwaliteit van drinkwaterbronnen aan het verslechteren. Dat komt door vervuiling van de landbouw, de industrie en de huishoudens. Maar ook dus, zoals gezegd, door die verzilting en ja, doordat er steeds meer mensen in Nederland komen. Als er niks gebeurt, zegt de brancheclub, krijgen generaties in de toekomst last van een minder zekere levering van betaalbaar drinkwater. Nou, dat is ongekend goedkoop in Nederland, dat dan weer wel. Het gaat ook stijgen, die prijs. Die prijs gaat zeker stijgen. Maar de leveringszekerheid die zou dus ook onder druk staan. De Duitse bondskanselier Olaf Scholz heeft energiecontracten getekend met Saoedi-Arabië en de Verenigde Arabische Emiraten. En dan gaat het om LNG-gas dat Duitsers minder afhankelijk moet maken van Russisch gas. Bij ons Rob Zavelberg, correspondent in Duitsland. Rob, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, twee contracten, lang onderhandeld volgens mij. Hij was al vrij vroeg nadat hij aantrad daar in het Midden-Oosten te vinden. Was er nog een kans dat het niet zou lukken? Tegen elke prijs, alles wordt tegen een goede prijs vloeibaar, hè? Zelfs gas. Rob is weggevallen. Al lam geslagen door de Ik hoor jullie weer. Je hoort ons weer. Goed zo, ja. De laatste vraag kun je nog even herhalen. Ja, of zeker. De kans zou zijn dat het niet zou gebeuren met de Duitsers. Ja, precies. Want het punt is, kijk, onder druk, zei ik al, wordt alles vloeibaar, zelfs LNG-gas. En dan is de prijs een mooie druk. Maar was er kans dat het niet zou slagen? Nou, daar reken ik zelf eigenlijk niet op. Want je kent het Duitse spreekwoord misschien ein Mann, ein Wort. Als de Duitser iets begint, dan wil hij het graag ook afmaken. En zeker ook afspraken die worden nagekomen. Dus het is eigenlijk zover gekomen dat in december, zeer binnenkort, de eerste levering van het vloeibare LNG-gas naar Duitsland komt vanuit de Verenigde Arabische Emiraten. Dat komt aan in het Noord-Duitse Brunsbüttel aan de Elbe. En daar, niet alleen daar, maar er zijn in elk geval vele nieuwe terminals gebouwd voor grote tankschepen die dat kunnen aanvoeren. En verder heeft ook de energiereus RWE, die ook in Nederland actief is, met Abu Dhabi een contract afgesloten voor 137.000 kubieke meter LNG-gas. En verder heeft ook de Hoyer-groepen een deal gesloten over het leveren van 250.000 ton diesel per maand. Dus er komt wat meer energie naar Duitsland. En dat heeft natuurlijk met de Russen te maken, want die leveren eigenlijk voor het eerst sinds de Koude Oorlog niet meer. En dat geldt dus zowel voor Nederland, wat daarop rekende, als ook voor Duitsland. Ja, en je zegt al, dit gaat wel wat helpen. Hoeveel gaat dit helpen? Is het genoeg om de Duitsers door een eventuele koude winter te helpen? Nee, het is denk ik eerder een puzzelsteen. Ik wil niet zeggen een druppel op een gloeiende plaat, maar de Duitsers proberen nu met grote haast de energievoorziening te diversificeren. Want dat hebben ze eigenlijk nagelaten. En dat is het grote probleem, dat ze door Gerd Schröder en door anderen te afhankelijk werden van het Russische gas. Ja. En eigenlijk overstag moesten na het begin van de oorlog in Oekraïne. Maar in elk geval, Olaf Scholz die vindt dat het wel helpt. Want hij is kanselier en hij zegt natuurlijk van tegen de burgers van, gaan jullie maar zonder angst slapen. Hij noemde het letterlijk, de herfst is begonnen. Dus we kunnen zeggen dat we ook wel door de winter komen. En dat is zijn narratief. Vorige week heeft hij ook de gasimporteur Uniper voor vele miljarden laten nationaliseren, want die stond op het omvallen. Ook een gevolg van de hoge prijzen. Maar gisteravond hebben ze bijvoorbeeld aangekondigd, en dat tekent een beetje de nieuwe strategie, dat de extra hoge gasheffing die ze wilden invoeren om zeg maar de nieuwe kosten te bekostigen via de burgers, dat die van tafel kan. Okay. Dat betekent dat ze misschien iets positiever gestemd zijn. Ja, dat kan me voorstellen. Nog even een ander ding, want Qatar stond ook al een hele tijd geleden op de rol.
Daar was Scholz, meen ik, als eerste land om daar te gaan kijken of hij een deal kon sluiten. Is er daar ook nog een deal in de pijpleiding of is die al gesloten? Nou, gisteravond was Olaf Scholz in Doha. Mm-hmm. En hij zei dat hij alleen over mogelijke leveranties van vloeibaar gas gesproken heeft. Dat klinkt als contracten zijn nog niet getekend. Ja. En verder willen ze ook uit Qatar waterstof importeren naar Duitsland. Ja. Nou zijn het landen, Saudi-Arabië, Qatar, allemaal niet met een hele beste reputatie als het gaat om mensenrechten. Hij heeft ook de moord op Khashoggi heeft hij aangekaart bij MBS, bij Mohammed bin Salman, begrijp ik. Ja, maar dat zei hij alleen tegen de Duitse pers. Okay. Persconferenties met MBS zelf, die waren er niet. Nee. In Duitsland is dat andersom, er zijn er altijd persconferenties. En hij schudde ook de hand van deze man. De man die dus een collega van ons, journalisten, in stukjes liet zagen in een consulaat in Turkije. Ja. Nou ja, daar gaat het dus om een tamelijk niet ontziend regime. Dat laat zien, als de Duitse kanselier daar de hand van schudt, want men is dat niet vergeten in Duitsland, hoe hoog de Duitse nood momenteel is. En ze praten altijd graag over mensenrechten in China en Rusland, maar dat helpt niet altijd veel. Nee, dus je ziet eigenlijk dat er vooral, ja, dat er wel wat kritiek, maar vooral reale politiek in Duitsland is. En dat er dus die waterstof komt met Duitse technologie voor Duitsland. Dus er komt ook wel wat uit na zo'n bezoek. Dankjewel, Rob Zavelberg, onze correspondent in Duitsland. Tijd voor een blik op de agenda van Politiek Den Haag. Sophie van Leeuwen. Goedemorgen. Premier Rutte geeft vanavond een speciaal interview vanuit het Catshuis. Dat is bij Op1 en Rutte die heeft namelijk wat uit te leggen. Zijn late reactie op de hoge energieprijzen, de onrust in het land en weinig vertrouwen in de politiek. En dat gaan we volgen bij BNR. Zijn kabinet praat deze week ook met de oppositie over het prijsplafond voor huishoudens. Maar bedrijven zitten nog steeds in grote onzekerheid over die peperdure gas en elektra. Hoe gaat dat verder? En ook een spannende week is het voor de boeren. Want komt de ChristenUnie nou eindelijk met een opvolger van Staghouwer, een nieuwe minister van Landbouw? Ook gaat de parlementaire enquête Groningen weer door na een weekje pauze vanwege Prinsjesdag. En dat is onder meer met een ambtenaar van het ministerie van Economische Zaken en een gedeputeerde uit Groningen. Dat en meer vandaag op BNR vanuit Den Haag. Zij Sophie van Leeuwen, onze politiek verslaggever. We gaan eens even kijken wat er allemaal in de kranten staat. Iwan. Uiteraard veel over de gevolgen van de oorlog in Oekraïne. Bijvoorbeeld in Trouw. Autobouwer Mazda wil weg uit Rusland. Japanse autoconcern overweegt een vertrek, omdat zijn fabriek in Vladivostok door de oorlog in Oekraïne al maanden stil ligt. En ook over dit onderwerp NRC bijvoorbeeld. Veilig je been breken om niet te hoeven vechten. Honderdduizenden Russen leven na de mobilisatie in onzekerheid, zoeken naar manieren om niet naar het front te hoeven. En dan veilig je been breken. En dan veilig je been breken. Daar googlen ze bijvoorbeeld naar. Ja. En dan op de voorpagina van de Volkskrant. Want Russen vluchten nu het toch kan. In de krant een reportage over jonge, hoogopgeleide Russen die het land proberen te ontvluchten. Ja, die doen ze via Letland, Litouwen en Estland. Ja, voor zover dat nog kan. Ja, ander nieuws in de krant. In het FD, hoge stroomprijzen drijven Nederlandse internetsector in handen van Big Tech. Amerikaanse techreuzen kunnen namelijk lagere prijzen aanbieden of bedingen, want hun datacentra zijn efficiënter. En dus zien we talloze Nederlandse bedrijven overstappen naar die hele grote tent. Moet je kijken naar opslag, cloudbeheer, dataverwerking, dat soort dingen. In de Telegraaf, extra werken levert niks op. Het kabinet maakt meer werken steeds minder lonend voor mensen met een middeninkomen, zeggen economen na analyse van de details van de belastingplannen van het kabinet, terwijl het doel juist het omgekeerde was. En dan in het AD. Ondernemers zien elektrische bestelbus voorlopig helemaal niet zitten. 9% slecht, dat is niet heel veel, van het MKB overweegt zo'n elektrisch bestelautootje aan te schaffen. En tot slot in de Financiële Telegraaf. Stekkerbak wordt powerbank voor degenen die er wel een kopen. Ja. Een Belgische netbeheerder, Elia, heeft een overeenkomst gesloten met een dochterbedrijf van Volkswagen om samen te werken aan een systeem waarbij elektrische auto's onderdeel worden van het elektriciteitsnet. En dan, ja, als een soort buffer werken, een soort stabilisator van het netwerk, op hoge piekmomenten kan je auto terugleveren. Nou, dat verhaal de powerbank is dus het wielen. Ja, exact. Die staat voor je dat is het verhaal. Tenzij je weg bent met je auto, dan werkt hij weer. Heb je je powerbank niet? Nee, exact. Duidelijk. Tot zo. Wij zijn BNR, een commerciële nieuwszender die volledig journalistiek onafhankelijk is. Wij zijn 100% financieel afhankelijk van adverteerders en sponsors. Maar onze programma's zijn 100% journalistiek onafhankelijk. Daarvoor willen we sponsoren zoals Milieuservice Nederland en Opleiding.nl bedanken.
Deze zakelijke vrienden weten namelijk dat nieuws niet te koop is. Maar weten ook dat nieuws maken geld kost. En dat de waarde van sponsoring onbetaalbaar is. Want door hun naam te verbinden aan BNR, verbinden ze zich aan het hart van de zakelijke doelgroep. En daarmee bouwen ze aan hun merk en bedrijf. Word ook sponsor van BNR. Ga naar bnr.nl/contact.